Goedendag, we zijn weer terug. Stream verbroken, ik weet niet, volgens mij opslagprobleem of wat. Maar we zijn weer terug bij Waku Waku. Ik sta nog maar een klein groepje, ik was met deze meneer in gesprek. Maar hoe sta je nou zelf tegenover de actiegroep die Waku Waku steunt? Nou, iedereen, het is eigenlijk meer eigen initiatief. Het zijn niet groepen die gesteund worden, maar iedereen staat hier meer uit eigen initiatief. Ja, maar goed, ik vind wel dat het verzet dat Waku Waku steunt, dat vind ik wel fundamenteel. Hè. Het is niet zomaar iets, het is gewoon een beweging die dus echt wel snapt wat er misgaat in deze maatschappij. Hè? Ja. Als Waku Waku mensen binnenlaat die niet gevaccineerd zijn en ze worden daardoor Kapot gemaakt, ja. Ja, dat is toch krankzinnig? Dat is gewoon echt een dictatuur. Ja, Maar maar medische dictatuur, hè? Het wordt allemaal vanuit een medische... En het is zogenaamd de dokter die dit allemaal... Maar wat ik dus zo raar vind is dat links, hè, links noemt zichzelf nog links, maar je zou verwachten dat links juist die mensen zou steunen, omdat de staat... Ja, links is eigenlijk... Volgens mij is dat iets sociaals, hè? Volgens gaat het regenen. Ja, links was oorspronkelijk bedoeld als steun voor de arbeider. Ja. De mensen die uitgebuit worden door het kapitaal. Hè. Dat begrijp ik heel goed. Dat was ook terecht. Maar nu is links lijkt wel... Ja, tegenover, aan de andere kant. Ja, het lijkt wel of ze het grote kapitaal steunen. Ja. Want het vaccin, dat wordt dus geproduceerd door de Big Pharma. Die verdienen miljarden met dat vaccin. En links die snapt dus niet dat het alleen maar om het geld gaat. Hè? En die steunen de Big Pharma. Maar dat is totaal idioot, want het is eigenlijk wat vroeger de VVD voorstond. Maar links is helemaal opgeschoven naar... maar dat komt volgens mij... Dat is dus... Ja, hoe is dat ontstaan? Ja, dat is ontstaan omdat de overheid is er dus in geslaagd om het bezwaar tegen de coronamaatregelen als extreem rechts te framen. Terwijl iedereen had moeten begrijpen dat dat een soort propaganda Ja, maar was. wat is dan weer extreem? Want dan zouden ze dus ook zeggen dat zelfstandige horecaondernemers zijn ook extreemrechtse mensen, want die werken niet via de overheid, dat zijn zelfstandigen. Ja, nou dat ja. zien ze, dus eigenlijk zelfstandigheid zien hun ook al als extreem rechts. Ja, nee, kijk, de denkfout is natuurlijk dat als een zelfstandige dus gedwarsboomd wordt door de overheid, dan denken ze dat dat terecht is. Een zelfstandige is natuurlijk een VVD-stemmer, maar dat is al lang niet meer waar. Hè? Kijk, de VVD is niet meer de steunpilaar van de kleine zelfstandigen, maar de steunpilaar van het grote kapitaal. Hè? En dat is juist iets wat extreem links zou moeten bestrijden. Maar het lijkt net of ze dat niet begrijpen, dat ze nu niet de kleine zelfstandigen, maar de grote zelfstandigen steunen. Wat natuurlijk nog veel erger is, de kleine zelfstandigen is onschuldig. Die moet je steunen. Ja, dat is zeker. Maar de grote zelfstandigen, dat is gewoon het grote kapitaal. Hè? En die steunen ze nu door die coronamaatregelen goed te praten. Terwijl ze daarmee alleen maar de Big Pharma ondersteunen. Dat zijn de mensen die miljarden verdienen aan een, ja, ik noem maar gewoon een leugen. Hè? Dat corona is zogenaamd een enorm gevaar. Maar het is al lang duidelijk dat het helemaal niet zo is. Dus kijk, als corona een gevaar was, dan zouden we overal op straat dode mensen moeten zien liggen die dood waren gegaan aan de corona. Maar dat is helemaal niet zo. Het enige wat we zien is de overheid die alles platlegt om niks. Hè. De hele maatschappij wordt kapot gemaakt met iets wat totaal onzinnig is. Hè.
Maar links lijkt dat niet te snappen. Nee. Die denkt gewoon, Sowieso links en rechts moeten eigenlijk weer eens herzien waar ze eigenlijk voor staan. En überhaupt moeten mensen gaan zien waar ze nou, wat voor wereld ze eigenlijk willen. Ja, ik denk dat links en rechts eigenlijk gewoon Zeker in de markt. stuivertje gewisseld hebben. Daar kun je eigenlijk, dat klopt bijna in alle opzichten. Dat links is wat vroeger extreem rechts was. En extreem rechts is wat vroeger links was. Ja. Er zijn in allerlei opzichten klopt dat. Bijvoorbeeld een van de opvallende dingen is dat extreem rechts steunt nu Rusland. Hè. Poetin is een Russische dictator, maar die wordt wel door extreem rechts gesteund. Terwijl Rusland vroeger juist het lievelingetje van links was. Hè. Ja. Nou, het is natuurlijk wel zo dat vroeger had je het communisme is gevallen. Maar Poetin is juist de man die de verloedering van Rusland na de val van de muur probeert terug te draaien. Na de val van de muur had je dus die Yeltsin, dat was gewoon een dronkenlap die alle staatsbedrijven voor een habbekrats verkocht heeft aan hoe noem je dat ook weer? In Rusland heb je de verschrikkelijke kapitalisten. En Poetin, die is daar natuurlijk tegen. Die wil het liefst weer terugdraaien. Hij wil niet het communisme terugbrengen, maar hij ziet wel Ik denk niet verloedering. socialisme terug zou hij willen brengen. Ja, maar Poetin ziet wel de verloedering van de ontwikkelingen na 1989. Toen had je die... Maar goed, ik ga even afronden. Oké. Ja. Ik zie een paar nieuwe mensen komen. Waar kan ik dit terugzien? Heb ik je net een kaartje gegeven, toch? Als het goed is. Dat klopt, ja. Nou, leuk dat ik mijn woordje heb kunnen Ja, doen. je kan me e-mailen. We kunnen gewoon nog verder. Het is wel interessant dat links en rechts eigenlijk verwisseld zijn in hun idealen. Een van de grote vraagstukken van de huidige tijd, hoe links zo verloederd kan zijn en rechts eigenlijk... kijk, ik zeg altijd maar... Maar dat heeft denk ik ook wel een beetje met die milieudingen te maken, waardoor er een hoop... de milieu... GroenLinks en zo, die dan weer achter schone energie. Ja, Dat maakt de markt ook niet makkelijker. Nee, precies. Nou ja, het milieu, ik snap wel dat ze er bezorgd over zijn, maar de maatregelen die ze willen nemen... Daar moet je veel meer zorgen over maken. Ja, nee, die maatregelen zijn slecht. Hè? Ja. Ze nemen gewoon de verkeerde maatregelen. Precies. Ja, dwang is nooit waar we naar op zoek zijn. Ik snap ook niet hoe het probleem opgelost kan worden. Nee, het is ook een beetje vertroebeld allemaal. Het komt omdat in de politiek zit eigenlijk geen Bertha's meer. Hè? Vroeger had je nog Diederik Samson, dat was nog een Bertha. Maar die is van het toneel verdwenen. Daarna is het helemaal ontspoord. Hè? Want wie van links heeft er nog verstand van natuurkunde? Ja, precies. Niemand. Ja. Hè? Dus je kunt het ook niet beoordelen hoe de wereld in elkaar Het zijn allemaal verkopers geworden meer. Hè? Ja, Goed. Dankjewel. Wijnand is er ook, zie je. Onze muzikant Wijnand. Hey, hallo. Ik ben nou even thee aan het drinken, maar ik speel dadelijk wel graag een liedje. Nee, maar ik wil wel praten hoor. Nee, je hoeft ook Thee niet. drinken en praten, dat gaat goed tegelijk. Ik heb meerdere mensen interviewen. Ja, dus vraag maar wat. Ik wil eigenlijk wel even, wie wil wat uitleggen wat er nou precies aan de hand is over die 3 groepen die zijn ontstaan? En dat er 2 Ah, groepen... daar weten wij wel wat van. Ja, daar weten we wel iets van. Ja, dat was eigenlijk de bedoeling daarvan was dat we dan eventjes een soort Be Like Water idee gaan zijn. Omdat er gevorderd werd. Er is gevorderd volgens mij al een keer. Ik was ja, dat schijnbaar. Er zou gevorderd zijn. Niemand, Maar niemand heeft het echt gehoord. een echte bevestiging hebben we daar nog niet van gekregen. Want wij gingen onze spullen even wegbrengen naar de auto, want het is een beetje regenachtig. Ja, een Maar- beetje. Ja, precies. Be Like Water. En ik had ook een karretje bij me, dus ik denk, nou, nu loopt het wat makkelijker zonder dat karretje.
Maar de bedoeling is eigenlijk dat ze gaan lopen en dat ze uiteindelijk weer terugkomen. Ja, maar het is eigenlijk een beetje de-escalatie. Ja, de-escalatie. Ja, want er werd echt wel, er waren ook paarden en zo en er was er best wel een beetje een dreigende sfeer van. Paarden al, ja? Ja, paarden die staan daar ergens. Ja, er staan er ook nog een paar paarden om de hoek. Een paar paarden om de hoek, dus ja, dus waarschijnlijk Dus hebben we onder de... En het politiebureau zit ook hier vlakbij. Hè. Dat is wel een nadeel aan de ene kant. Het zit hier achter het politiebureau. Dus ze staan echt wel, denk ik, klaar met voldoende eenheden. Als we gearresteerd worden, niet lang in de bus te zitten. Nee, dat is wel fijn. Waar. We kunnen net zo goed gaan lopen ook dan, Ja. naar het politiebureau. Ja, we lopen wel een beetje. Ja, Maar dat is het idee hoor. Dus, dat is en een paar honderd meter, of misschien 100 ja, meter. het is hier achter. Zo. Maar als je of die volgende straat in, dan loop je hem uit en dan ben je er al. Ja. Dus, nee, maar ja, voor mij is het gewoon goed om eventjes inderdaad de rust terug te laten keren. Maar Dus het weer zit misschien wel mee, want dan is de opkomst minder. Dus dan hebben we eigenlijk minder risico. Nou ja, als de opkomst groter was, dan hadden we wel gebleven. Ja. Want dan kun je gaan zitten met z'n allen. Ja, maar dan hadden we misschien wel ontruimd gaan worden. Ja, maar dan als je met 500 man gaat zitten, dat vinden ze nooit zo'n heel leuke klus. Nee, want daar zijn ze best wel lang mee bezig. We hebben nog meegemaakt ook op 80 die... man op het plein, 80 man, daar waren ze 4 uur mee bezig. Ja, weet je nog aan de Leidse Kade, daar waren ze ook erg lang mee bezig. Ja, dat was En dan, toen hebben ze ons niet eens gearresteerd, alleen maar met bussen de stad uitgezet. Ja. Maar daar waren ze ook al uren. 6 uur lang heeft dat geduurd ongeveer. Ja, voordat ze ons allemaal van die Leidse Kade weg hadden. Ja, dus, Ik denk dat ze dan, als we hier met zoveel mensen staan, dan gaan ze waarschijnlijk zeggen van nou, laat ze maar tot 11 uur staan, want dan gaan ze weer weg. Of zo. Ja, dat vinden zij dan weer makkelijker. Ze proberen van alles uit ook het soort, hè? Ja, het is intimideren gewoon. Ja. Intimideren. Het Leidse Kade-idee was ook gewoon intimideren. Ja, tuurlijk. Want ja. Ja, ze willen natuurlijk het liefst dat je hier niet meer naartoe komt. Hè? Maar ik zou zeggen, joh, je moet juist nu wel komen. Want blijkbaar is dit wel een heel belangrijk punt voor ze om dit de kop in te drukken. De mainstream media zie ik nu ook al aanwezig. Editie NL. Ja, ik heb gezegd tegen hen dat er nog 10.000 man aankomt. Dus daarom dat ze blijven staan, denk ik. Ja. Ja, zijn onderweg, die zijn onderweg, heb ik gezegd. Zijn jullie onderweg? Als je dat heel serieus zegt, dan geloven ze je gewoon. Jullie zijn toch geen mooi weerdemonstranten? Kom op nou. Ze geloven ook in hun eigen nepnieuws, dus ook in ons nepnieuws geloven ze ook. Ja, dat geeft Het is Utrecht, centraal in het land. Ja. Kom gewoon lekker als je dadelijk klaar bent met werken. Ja. Als je moet werken, Je dan bent kom je gewoon live daarna. zeker? Je krijgt van mij een lekker muziekie. Ja. En, Het is hartstikke gezellig, het is weer droog. Het is weer droog. En neem gewoon je paraplu mee. Ja, voor de zekerheid. Voor de zekerheid. Maar kom allemaal. Gewoon. Ja, hoe meer mensen, hoe beter. Gezellig hoor. Tot Dat zo. hebben jullie nodig. Hier kan je wel zonder QR-code je koffie halen. Ja, precies. Ja, maar ik heb begrepen, dus ook bij de buren hier, sommige buren laten die ook gewoon plassen hoor. Dan kun je gewoon naar de wc gaan. Ja, deze niet zo. Hoor. Deze niet. Die waren niet zo blij met ons. Oké, maar dan ga ik daar nog even dadelijk met mijn QR-code heen. Want ik heb er een. Ik heb een De QR-code. mainstream media wel naar binnen zijn geweest. Ja. Die zijn natuurlijk gevaccineerd ook, dus die kunnen gewoon naar binnen. Mainstream media, toch? Waarschijnlijk wel. Die geloven daarin, hè? Ja, maar je kan gevaccineerd zijn, maar dan kan je nog een hekel hebben om zo'n QR-code te maken. Ja, dat is maar- zeker waar. Zeker waar. Er zijn heel veel mensen die ik ken die wel gevaccineerd zijn en daar heel ook falikant tegen zijn. We zijn tegen de tweedeling in elk geval. Ja. Dat vind ik ook mooi. Ik bedoel, de keuze is, als je wil vaccineren, dat is jouw keuze of prik eigenlijk. Ja, Maar ik weet niet of je vroeger, we hebben ons nooit hoeven te legitimeren ook voordat je naar een restaurant naar binnen gaat. Dat hebben wij nooit hoeven doen. Nee. Nu moet je eigenlijk een soort, via een QR-code eigenlijk een soort legitimeren. Dat Ja. is eigenlijk precies zo. En dan willen ze ook nog weten hoe jouw gezondheidsstatus Ja. is. Ja, op een specifiek vlak. Ik bedoel, of je nou groene roe hebt of platjes, dat maakt niet zoveel uit. Dat hoeven ze niet te weten waarschijnlijk. Ja, nee, dus Maar ik zou altijd wel vragen, als ik zelf daar bij zo'n restaurant werd gevraagd om die QR-code en nou ja, om het zo maar te zeggen, naar je gezondheidsstatus. Dan zou ik dat ook eerst willen weten van al het personeel wat daar werkt. Ja, dat Want kom op, ik bedoel, dat is net zo gevaarlijk denk ik hè. Ja. Die kunnen mij natuurlijk ook besmetten. Dus we moeten dus ook een geldige, hoe noem je dat? Nou ja, zo'n bewijs hebben dat het niet ouder dan 24 uur. Dus we moeten ze ook elke dag laten testen dan. Feitelijk. Ja, maar de meesten zijn gevaccineerd, weet ik hoor. Ja, zou je denken het personeel? Ja, geen idee.
Ja, maar voor niet gevaccineerd personeel is dat wel heel lastig dan, lijkt mij. Ja. Ja, maar daarom is sowieso het is gewoon ons proberen ergens in te luisteren. Ja, natuurlijk, nee, dat snap ik, maar ik bedoel... Maar heb je trouwens gelezen dat de QR-code blijft geldig? Blijft wel even geldig als je gevaccineerd bent, maar dat is niet oneindig, heb ik al gelezen. Ja. Want, De nieuwe prikken zijn al besteld. Ze moeten nog bepalen hoe lang het vaccin geldig is. Ja. En dat betekent inderdaad dat er een nieuwe prik aankomt natuurlijk. Dat is ook... Ze hadden ze al besteld ook, zag ik in de krant. Ja, precies. 140 miljoen euro of zo. Ja, geld speelt geen viool, hè. Een rol bedoel ik wat dat betreft. Maar... Niet bij de Belastingdienst. Nou ja, eigenlijk betalen we het gewoon zelf, hè. Ja. Het is eigenlijk belachelijk, want wij nemen het vaccin niet, maar wij betalen wel eraan mee. Dat is eigenlijk nog gekker, hè. Ik wil mijn geld terug. Ik heb dat hele vaccin heb ik nooit gewild. Dus ik wil dat geld gewoon terug. Ik weet niet hoeveel dat mij gekost heeft aan belasting. Nou, vroeger, ja. En gaat kosten nog. Maar vroeger was het ook, heel veel corruptie en belasting. Ja, vroeger was de regering en de overheid heel erg corrupt en mafioos. Ja, nu toch ook? Of tenminste nu nog. Nou ja, nog dat is een tijdje zo. vroeger. Ja, daar lijkt het wel op, ja. Alleen ze doen net alsof het niet zo is. Dat is een Nou ja, eigenlijk gaan ze in zee met criminele organisaties zoals NGO's, toch? Dat zijn toch criminele organisaties? Die zijn niet multinationals, ja. NGO's, non-governmental organizations, zoals de World Health Organization, noem ik het altijd. En de World Economic Forum van Klaus Schwab, van het zwarte staafje. Klaus Schwab. Klaus Schwab, nee, Schwab. Betekent wat staafje ook volgens mij, hè? Echt. Ja? Dus hij doet zijn naam wel eer aan wat dat betreft. Ja, zou ik denken. Ja, dan zou hij eigenlijk eerder bij de WHO moeten zitten. Ja, dat is ook, ja. Dat is eigenlijk ook. Ja, dan zie je dat Ja, maar dat is ook weer vaccinaties, hè, WHO. Bill Gates. Ja, probeer eens. Maar ja. Ja, dat idee alleen al, dat je dat zo diep in je neus moet houden, dat klopt. Zo, dat komt bij mij echt niet in mijn... nee, dan zou ik bij wijze van spreken nog eerder... Ja, nou ja, dat vind ik ook niks. Maar je had ook in China dat ze het anaal deden of zo. Maar dat is dan nog minder erg dan in je neus. Ja, precies, ja. Dan kan je meer hebben. Ja, precies. Want dan duurt het even langer voordat je bij je hersenen uitkomt in elk geval, dat wel. Ja. Ja, maar in je neus zit ook, dan zit je gewoon dichter bij je neusbotjes en ook bij je hersenen ook. Ja. Ja, maar ze prikken naar die pijnappelklier, hè? Ja. Feitelijk. Daarom duwen ze hem zo verder in. Ja, maar net of daar dan meer virus zou moeten zitten. Ja, dat is ook waar. Ja. Het komt uit je longen. Je kan net zo goed een goede roffel op tafel leggen en dan wat staaf erin douwen, hè? Zou ik zeggen. Maar... Exact, ja. De groepen zijn nog niet terug, maar kijk, dus er is wel ruimte voor nieuwe mensen. Dat is het dan weer wel. Ja, er is weer ruimte. Kom allemaal. Er is echt mega veel ruimte nog om het vol te zetten hier. Ja, toch? Dan mogen we het fietspad waarschijnlijk ook wel weer gebruiken. Wat heb jij, hoe denk jij dat dit gaat aflopen vandaag? Worden we ontruimd hier straks? Nee, ik denk dat we daar te slim voor zijn. Tenminste, te snel zullen we daarop reageren. Ja. Dus. We are like water. Daarom hebben we het eerst even laten regenen ook. Ja, precies. Ja, dan ben je er een beetje aan vast. We moeten eigenlijk zo be like water zijn dat je dat ook allemaal in controle hebt. Ja, en als er nou heel veel mensen in één keer aankomen, dan hoeft dat niet meer. Dan kunnen we gewoon blijven staan. Dan kan het gewoon droog blijven. Ja, precies. Maar er is nu denk ik een mannetje of 100, nou dat is wel veel. 50 man is er een beetje aan het wandelen. 50 tot ja, dus als die terug zijn, dan zijn straks in één keer een grote groep. Dan hebben we een grote groep. En dan als de rest nog komt met de auto, wat ook op openbaar vervoer, dan zitten we zo weer aan een paar honderd, hè? Ja. We moeten het gewoon volhouden. Deze man mag niet gesloten worden. Deze zaak mag niet gesloten worden. Nee, want die staan er voor ons ook. Ja. Precies.
Ja, ze zijn ook eigenlijk het voorbeeld, denk ik, voor de rest van de horeca in dit geval. Zij hebben zich als voorbeeld opgeworpen. Opgeworpen. Ze zijn er dus ook open over in de media en ze staan er helemaal open. Want er zijn er ook genoeg die het misschien wel stiekem doen. Ja, dat zal best wel, maar ik vind je rug recht vind ik wel het verdedigen waard als deze mensen hun rug... Maar wat vind je dan van de stiekem, diegene dus die het niet controleren en dan net doen als ze het wel doen? Ja, vind ik wel jammer, maar ja, ik heb er wel begrip voor. Ik bedoel, uiteindelijk kunnen we het misschien ook, laat ik het zo zeggen, het systeem zal ook wel omvallen op die manier, maar ja, ik vind dit wel meer respect verdienen, dat je je rug recht daarom houdt. is er ook goed gedoneerd, meer dan 2 ton, dus in principe... Ze kunnen wel even een potje breken dan, Ja. Dat is zeker. Maar we kunnen dat natuurlijk ook gewoon voor andere ondernemers ook gaan instellen, gaan doen. Dan, Nou ja, eerst maar eens kijken hoe dit afloopt natuurlijk. Ja. Dat is zeker waar. Ja. Want als het hele volk zich niet meewerkt, als er geen mensen aan de deur gaan staan. En wat ik al zag, dat er gewoon kinderen aan de deur Dan gaan staan. sluiten ze straks nog. Oh, je bedoelt met... Nee. Bij McDonald's zag ik gewoon hele jonge mensen aan de deur staan. Die op jouw QR-code controleren. Ja, ik vind het schandalig. Ja, bizar toch? Alleen nou vind ik de McDonald's niet echt een hele goede tent om je sowieso je geld uit te geven. Maar dat terzijde. Het is natuurlijk gewoon het feit dat je daar niet meer mag komen. Zonder QR-code, dat is natuurlijk bizar. Maar in cafetariazaken? Ja, als je naar binnen moet, dan al moet je maar plassen, toch? Dan al, ja? Ja, dan moet je al je QR-code De tonen. cafetaria valt ook onder de rest. Ja, dat is patatzaakje, cafetaria, dat maakt allemaal niet uit. Bizar wat ze ons... En daarom doen ze natuurlijk, die patatzaken doen natuurlijk veel afhaal. Dus dan hebben ze daar niet zoveel mee te maken. Ja, dat deden ze met de Ik ga corona. mensen even halen en dan ga ik daar even langs het... aan de balie. Ja. Dat mag al niet meer. Nee, je mag niet meer even snel je patatje opeten binnen, dat is over en uit. Mag je gewoon buiten doen of, nou ja, als het mooi weer is het niet zo'n probleem natuurlijk, maar als het van de winter wordt het toch wel lastig, hè? Ja, juist. Ja, we staan nu ook al buiten met dit weer. Ja. We hadden net zo goed allemaal met z'n allen binnen kunnen zitten. Als alle maatregelen opgegeven waren, dan hadden we met z'n allen binnen gezeten. Ja. Gezellig, denk ik. Dan waren alle tentjes hier gewoon gevuld met mensen. En dan draaiden ze weer lekker, toch? Ja. Maar, het is gewoon, het hele ding is gewoon, ze willen die horeca, het hele gebeuren willen ze kapot hebben. De horeca, laten we zeggen de zelfstandige horeca, zelfstandige Ik weet ondernemers. niet of ze het kapot willen hebben. Het is voor hun een manier om daarmee kunnen ze het volk onderdrukken. Dat is ook een ideale manier. Want Ja, klopt, maar uiteindelijk willen ze het ook kapot hebben. Dat is het doel erachter. Kijk, want langzaam, dit is gewoon sterfbegeleiding natuurlijk, weet je wel. Ik bedoel, denk jij dat je het gaat redden met die QR-code? Er gaat geen hond meer in je zaak komen. Tenminste, ja, zelfs gevaccineerden vinden het niet fijn om die QR-code te moeten scannen de hele tijd. Dus er gaat geen hond komen. Alleen ze snappen het niet natuurlijk, dat ze eigenlijk hun eigen graf graven. Dat is het ding. Dat ze het, laten we zeggen, dat ze de maatregelen... Ja, eigenlijk zijn ze gewoon een verlengstuk van de overheid geworden. Hè? nou ja, dat is het. Het is een heel communistisch gebeuren. Alles onder staatscontrole. Ja. Ik bedoel, zij voeren het beleid uit en de overheid hoeft eigenlijk niet veel moeite te doen om ons, laten we zeggen, zover te krijgen dat... natuurlijk is de strategie dat we zoveel mogelijk mensen gevaccineerd gaan worden, maar ja, de mensen die nu niet gevaccineerd zijn, die gaan dat nooit meer doen. Ik bedoel, denk je nou echt dat die nog over de streep getrokken kunnen worden om het toch te gaan doen? Nee, maar we worden nu als slecht opgevoed, als niet intelligent, als weinig IQ. Zo worden we nu ingezet in de... Nou, dat vind ik wel bijzonder, want volgens mij mensen die voor zichzelf kunnen denken, die hebben vaak een hoger IQ dan de gemiddelde mens die alles maar voor zoete koek slikt. Hè? Dus dat lijkt me dan weer... Krijgen we wat leiding in beeld. Niet zo boos kijken, Frank. Ja, kom maar. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Ja, dankjewel man. Dank voor nu maar. Nee, waarom?
Ik wil er ook op. BNN, u bent van BNN. PNN. PNN, ik kan dat allemaal niet bijhouden. Kijk deze meneer van de militairen. Van de militairen. Hij is een van de weinigen die het door heeft. Het militaire apparaat is de laatste schakel van Nederland. Die Nederland kan redden. Politie doet het niet. De militairen moeten het doen. Maar die militairen worden ook verzwakt. In de Europese verband gaan we allemaal niet. Maar dat nog niet eens. Je merkt dat er ook heel veel verdeeldheid is onderling. Ook Dat er heel veel. geen duidelijke consensus is. Nee. Dus waarschijnlijk zal het nog moeten... Maar zijn er meer mensen zoals u die dit allemaal doorhebben wat er allemaal gebeurt? Dat het allemaal... Onze groep bestaat uit zo'n... Als ik mag weten. Sorry. Ik krijg een boodschap door. Onze groep bestaat uit ongeveer 56 kernleden. En zo rond de 200 man aangesloten. Aangesloten, ja. Dus het groeit wel. Het blijft groeien. Het moet groeien. Ja. Want de militairen verdedigen het land. Nou, ze verdedigen het volk. Dat zou het eigenlijk Het moeten volk, zijn. ja, sorry. Ze zouden niet in dienst moeten zijn van de overheid, maar van het volk. Van het volk. Dus, Net zoals de politie de orde binnen het volk moet handhaven. Dat ze niet door rood rijden, dat ze niet inbreken. Daar is de politie toch voor. Ja. Dat mensen elkaar niet lastigvallen. En dat ze mensen elkaar niet lastigvallen. Of onveilige situaties brengen. Ja, en het militaire apparaat houdt het internationaal over. Die gaat over de grenzen. Die gaat verder over de grenzen. De politie blijft binnen de grenzen en het militaire apparaat waakt de grenzen. Zeg ik het zo goed? Ja, dat zeg je heel goed. Ja. En ik vind het fantastisch. Maar wordt dat uitgezonden? Ja. Straks sta ik op de televisie. Ja, Dat kan me niks schelen hoor. YouTube wordt het uitgezonden. Op YouTube ga ik sowieso... Dankjewel. Kan ik iets terug doen voor jullie? Ja, dat kan je op de site, op YouTube staat... Kan ik een donatie storten? Donatie storten. Want het kost allemaal geld. Ik weet Alles dat kost geld. alles kost geld. Hier zijn al kost geld. Nee, maar ik ben niet te beroerd voor een donatie omdat ik het kan betalen. Ik ben niet rijk, ik ben niet arm, maar ik wil wel bijdragen. Kijk. Snap je? Dat moet je niet uitzenden hoor. Dat zit een beetje in de donatiesfeer. Maakt niet uit, dat hoort er ook bij. Dat weet je wel, ja. Het hoort er ook bij. Maar het is goed dat je binnen bent. Ik Ja. mag van jullie zeggen, ja. Ik vraag altijd Dank je wel. Nee, dankjewel. Dank je wel. Dankjewel. In principe zeg ik altijd u tegen mensen. Ja. Dat is de beleefdheidsvorm. Leeftijdsvorm. En als je een gezellig praatje met iemand zegt, mogen we tutoyeren? Ja. Mag ik je zeggen? Nou, dan zeg je dat. Dat is toch niet zo moeilijk? Ja, joh. Ik ga het bekijken hoor. Dankjewel. Ja, top. En jij ook, dankjewel. Hè? Dankjewel. Ja, ik heb wel een koude hand, ik speel piano. Alles ik is ook. koud, ik loop al de hele middag. Ik heb het ook al een beetje koud hoor. Ja, dat denk ik ook wel. Dankjewel. Het is vandaag niet zo druk als gisteren nog. Er staat ook, ik zie ook geen politie staan, moet ik eerlijk zeggen. Ja, die is niet. Die is er niet. Het staat wel op de hoeken van de straten, als ik het begrijp. Ik heb wel trek in iets eigenlijk. Het is druk ook. Ook hier. Er staan rijen.
nergens. De NPO moet je nooit meer naar kijken. Oh. Ik ga even een patatje halen. Ik denk dat ik het gewoon even mee ga nemen. Dan kunnen we ook gelijk even kijken of er nog wat een en ander aan politie staat op de hoek van de straat. We zitten hier natuurlijk heel dicht bij het station. Nou is het natuurlijk wel duidelijk te zien dat er hier aan deze kant van de straat staat er wel wat politie. Er zijn daar een paar op de fiets en op de motor. Maar voor de rest is het gewoon lekker rustig. Niet zoveel aan de hand. Ja, hier is natuurlijk de KFC bijvoorbeeld. En ja, dat is natuurlijk allemaal vrij duidelijk. De corona check app, legitimatie. Moet je dus ook gewoon legitimeren.
Ja, alleen toegang met QR-code. Ja. Deze wereld is een feit. De mobieltjes zetten elkaar, bij elkaar tegen elkaar op nu. En ik denk dat het ook nog wel eens een keer geautomatiseerd gaat worden. Dus dat je wel gewoon een scanner hebt, hè? En dat je je app moet laten zien en je pas of je... Ze willen natuurlijk net zo naar China toe, hè? Gezichtsherkenning. Dit is Stationsplein. Is er daar een patatzaakje, geloof ik. En daar is het wel druk. We gaan zo weer terug naar Waku Waku. Maar we gaan eerst even wat eten halen, want ja, er moet ook gegeten worden. Ik vraag me af of we dit snel voor elkaar krijgen. Het ziet er eigenlijk te druk uit. Daar zit een Febo, geloof ik. Vervelend. Ja, dat krijg je als je geen QR-code nodig hebt. Dan staat je zaak vol. Even kijken of de Febo nog open is. Ja, dit is nog geen 100 meter bij Waku Waku vandaan. Dus. Ik voelde me een beetje flauw worden en die soep die daar verkocht werd, was niet echt mijn ideaal. Dus even kijken hoe het hier bij de Febo gaat. Kijk, dit is natuurlijk ideaal. Hier hebben we nog geen QR-code.
Nou, kunnen we weer terug. Ja, het is echt of we tegenwoordig in een nachtmerrie wakker worden. Is het overal staatsterreur in de hele wereld. Biden heeft ook al hele rare dingen gezegd. Ja, Rutte en Hugo zeggen ook hele rare dingen. Hier hebben we de Drie Haringstraat. Het zit helemaal vol. Ik heb toch het idee dat hij de... Toch het idee dat ze hier allemaal met QR-codes op het terras zitten. Als hij er gewoon weg. Ja, dat is wel een goede, ja. Het is eigenlijk misschien helemaal geen nachtmerrie. Uiteindelijk komt het allemaal goed. Ook wel. Als ik gevaccineerd ben, doet dat er eigenlijk toe. Maar ik weet niet waar ik dat vaccin voor nodig heb. Joh. Hoe zal het precies werken hier op het terras? Zouden ze gewoon kunnen gaan zitten en dat ze dan op een gegeven moment worden gecheckt? Oh kijk, er staat een barmedewerker met een smartphone. Ja, voor mij wordt er daar een check gedaan. QR-check, ja. Je ziet hier niet op de deuren of de ramen staan van QR-code. Oh, kijk hier. Hier staat het dan weer wel. Houd bij de hand. Ja.
Dus wel. Iedereen doet eraan mee. Ze zijn te lui om te gaan demonstreren, maar ik denk, nou laat ik maar gewoon meewerken. Ja. Wij lopen nou weer terug naar Waku Waku. Door de binnenstad. Ja, overal staan toch die borden, hoor. Houd bij de hand. Coronabewijs. Vaccinatie. En ze lachen er ook nog om. Ze werken er allemaal lekker mee. Hier ook. Houd bij de hand. Je moet eens weten wat je bij de hand moet houden, weet je. Wat je echt bij de hand moet houden, maar goed. Wou je me nog op de foto? Nee, jammer. Ja. Foto's nemen we niet. Ja. Rest in pieces. Humor. We komen hier terug weer op de lange Vierstraat. Daar verderop is Waku Waku. McDonald's. Kijk, daar staat een jongen met zijn telefoon. Hoe oud zal die zijn? 18 misschien? Net 18 jaar. Staat met een mobieltje. Het is gewoon, ja, hoe kan het, hè? 18 jaar staat daar voor de QR-code te checken. Hoe bedoel je? Vroeger hadden wij het over de jihad en zo, hè? Dat ze dat niet bij jonge kinderen in moesten voeren. En wat staan wij te doen in Nederland? Wij zetten allemaal 18-jarigen voor de deur. Wat ben je dan voor volk, hè? Iedere hoek staat toch ergens politie. Hoi. Ja, ik zie weer een aardig groepje. Het is gelukkig droog. Goeiedag. Op de hoek staan er een paar agenten. Het gaat allemaal vreedzaam.
zoals het moet helaas. Met agressiviteit gaan we het, of met geweld gaan we niks bereiken. De groep is aardig. Hallo, hallo. Het spet het wel weer helaas. Laten we hieronder gaan staan. Ook weer. Hi, oh lekker. Dank je, een aardbei. Staan we dan? Nou staan we allemaal hier, hè? Inclusief de kijkers. Ik denk dat er 100 man staat. Nog niet eens. En dan 1000 kijkers. Het begint weer lekker druk te worden hier, hè? Ja. Hi. Ja, zeker. Zo'n berichtje in Amsterdam. Gewoon dat het bij de aflaat zou worden. Dus neem meteen zij. Ja, heerlijk. Wel regenachtig, maar goed. Precies. Lekker, hè? Kijk, Lekker. Nee, maar we demonstreren helemaal niet. Sta je gewoon op straat? Oh ja. is het langs. Oh ja, dan komt er een motoragent aan nog. Oké, spanning en sensatie. Even kijken wat de politiemannen te zeggen hebben. Hoi. Je bent gelijk op het goede moment. Ben je met de trein ook? Ja, ik ook. We zijn allemaal een soepje aan het bestellen, hè? Ja. We zijn hier verder met geen enkel ander doel, hè? En wij ondersteunen deze horecaondernemers. Het terras is open. Dit is weer weg. Ja.
We staan hier allemaal op eigen initiatief. En ja, wij ondersteunen gewoon deze horecaondernemer. Daar komt het gewoon mee. Wordt hier opgeroepen om in beweging te gaan. Centraal! Er is politie deze kant op. We gaan weer bewegen, jongens. Even stil! Wordt in 3 groepen gesplitst. Ander voetpunt is Redenburgerplein. Helaas is het weer niet echt mee. We straks wel terug voor een soepje. Moet je meegaan? Je mag alle kanten op, maar ik blijf nog even hier. Blijf komen. Jij hebt wel een paraplu, dus Ik loop wel even gezellig mee. waar ga jij heen? Ik loop gezellig mee, mijn broer loopt daarheen en ik loop met het groepje die kant op, denk ik. Goed En dan idee. zien we zelf weer wat er gebeurt. Ik blijf even We hier. komen zo weer terug. Ja, Ja, we gaan even deescaleren. ja, zo is dat. Niks aan de hand hier. Ik word uw paraplu vastgehouden. Maar... Ja, Hoe heet jij? ik ben Pieter. Ik ben Pieter. Oh, ja, ik ben Ramona. Ramona. Ja. En jij bent vandaag ook gewoon Ja. langsgekomen hier? Ja, nee, ik wilde echt hier al zijn. Hè. En ja, maar ik was dus met mijn tante het huis aan het opruimen en dan zou ik hier naartoe gaan. Maar ja, toen mijn tante het berichtje zag van dat misschien af werd gelast, zei ze van goh, dan ga ik maar niet, dus ik ga maar wel. En Op zich is het een soort afgelast. Tenminste, de gemeente heeft het een soort verboden. ja, een soort van. Maar het is geen demonstratie, wij ondersteunen in principe gewoon deze horeca. Ja, dat is het. Het is wel een verschil tussen. Ja. En we hebben geen we veroorzaken geen overlast, dus het is wel gezellig Daarom. hier. En daarom gaat de groep nou ook uit elkaar. Ja, Om toch te laten zien dat wij helemaal geen overlast veroorzaken. ja, inderdaad. Ja. Trouwens, als ik iets moest halen, als ik iets moet halen voor de groep, dus ik kan dat zeker doen, want ik heb een valse QR-code bij me. Oké. Dus ja, die is uitgedeeld. Dus daarmee kan ik veel iets halen als het moet. Hè? Nou ja, ik kan gewoon wat ik ben net al bij de Febo geweest, daar vragen ze geen om een QR-code, dus dat kan allemaal. Maar ja, je kan hier ook wat halen, hè? Je kan hier ook gewoon soep halen. Ja, soep en drinken en de deur is gewoon open. We hebben gewoon een beetje nog weg te draaien. Zeg maar niet. Wat zeg net dat ik naar die uit. Nee hoor, kom maar goed. Ik heb trouwens ook een paraplu, maar die zit in mijn zak, dus ik kom niet zonder. De agenten staan hier toch een soort... ja, er zijn weer ook andere agenten als gisteren natuurlijk. Een andere missie. Wij staan droog. Dat wel. En nu niet. Het zou mooi zijn als wij allemaal een paraplu hebben en de politie niet. Dat is dan weer... Ja, dat zou daarom jaloers, hè? Spuitwagens, ja. Daar kunnen we ook nog op verwachten als het gek wordt. Gaat weer mooi op. Nee hoor.
Even kijken wat ik met die microfoon kan doen. Willen jullie er samen achter de bord staan? Zo. Lieve mensen, mag ik heel even jullie aandacht nog? De eigenaar. Want Navassa en ik denken toch nog wel, hoewel we het net ook al een keer hebben gezegd. Navassa en ik denken toch, ook al hebben we het net al een keer gezegd, we willen het nog een keer heel erg benadrukken. Hoe waanzinnig mooi en lief en knap we het ook vinden dat jullie hier gewoon weer staan. De fucking stromende regen, we voelen ons zo gesteund. Dat er gewoon mensen zijn die zo Heeft ook met jouw dapperheid te dit maken. zo voelen. Heeft ook met jouw dapperheid te maken. Dus dank jullie wel. Ja, jij dank jullie wel. Ja, het is goed gedaan voor de mensen eigenlijk. Ja, dat is toppen. Laten we hopen dat meer horecaondernemers ook hetzelfde gaan doen, weet je wel. En als dit naar buiten gaat, als het gefilmd wordt, wat we net met elkaar bespraken, is als andere horecaondernemers ook op gaan staan, dan gaan we daar naartoe. En dan gaan we daar voor de deur staan. En dan gaan we daar geld naartoe brengen ook, weet je wel. Dus ik hoop en ik denk dat dit een belangrijk moment kan zijn. Dus laten we dit doen met z'n allen gewoon, weet je wel. Dank jullie wel. Ja, bedankt man. Frank Reusing, Willem Engels, zie ik ook aangearriveerd. Wat ik nog graag wil benadrukken. Je staat hier symbool voor heel veel mensen. Voor heel Nederland. Precies. Je staat hier symbool voor heel veel mensen. We staan omringd door allerlei ME's die er zijn. En het is het niet waard dat die vanavond opgepakt wordt. Het is het niet waard. Het feit dat je hier bent is voldoende. Dus het is goed om weer uit te waaieren. Ga gewoon ergens anders naartoe. Choose your bed. Zoek voor je eigen veilige plek. We worden nu al ingesloten. Ga gewoon lekker ergens heen. Breek het op. Breek het echt op, jongens. Heb je een perskaart? Ik heb geen perskaart, nee. Maar ik wou graag daar filmen eigenlijk. Ja, maar als je geen perskaart hebt, mag je daar blijven staan. Oh? We worden omsingeld. Dit gebeurt er dus. Dit is dus live Nederland nu, hè? Een horecazaak die dus zijn eigen idee heeft over dit gebeuren. En we worden hier gewoon massaal ingesloten terwijl we hier gewoon een horecaondernemer ondersteunen. Dus ja, we zien de agressie en het geweld waar de overheid mee komt eigenlijk. Het is echt bizar. Bizar gewoon. Dit is echt gewoon, dit is gewoon Cyborg Nederland. Cyborg Nederland. Die het liefst, dit zijn echte hokjes, die zijn echte hokjesgeesten die ons nu allemaal in hokjes willen plaatsen. Maar dit is 29 september 2021. En in mijn stoutste dromen heb ik dit 20 jaar geleden al gevoeld, weet je wel. Dat het zo ver zou komen. En het is gewoon zover. Een horecaondernemer die graag ondersteund wordt, wordt gewoon omsingeld hier zo. Wat zit hierachter, hè? Het is allemaal corruptie. Het is allemaal die 1%. Het is de rijkste ter aarde die dit hebben bewerkstelligd. Het zijn allemaal uit op geld en macht en op status.
Allemaal statushouders. En ze durven het ook gewoon allemaal te doen ook, hè. Dit is wel heel apart. Ja, het was al een beetje te verwachten. Maar ja, het is gebeurd. En ja, wat nu? Maar de eigenaar zal heel erg gedupeerd zijn. Ja, dit is gewoon... ja, waar haal je... Ik weet niet waar die angst vandaan komt, maar... bizar. Bizar. Vrijheid is voorbij. Het is, China staat op de deur, op de voet. China op de stoep. Corrupt China op de stoep. Maar goed. Ze laten ons insluiten en eigenlijk uiteindelijk zijn we er nog gewoon. Hé, hey, oude reus. Ja, wat willen ze? Ja, dat vraag ik me ook af. Hoe zijn deze mensen geboren? Uit welk ei komen ze, weet je wel? Ja. Maar ja, ik denk dat we allemaal gearresteerd worden of zo, dat denk ik. Nou ja, omdat dit eigenlijk verboden was of zo, iets. We mochten deze horecaondernemer niet ondersteunen, denk ik. Word je een beetje kwaad van eigenlijk? Ja, ik word er heel verdrietig van. Verdrietig en kwaad, ja. Ja. Er was geen... Wat was de overlast, denk jij? Was er overlast? Nee, denk het niet. We worden helemaal ingesloten, dat is wel duidelijk. Het is allemaal... we hebben allemaal hetzelfde pakje aan. Ja. Het lijkt wel allemaal ME, denk ik. Het is allemaal ME wat hier staat, ja. Ja. Ja, wij staan lekker droog. Wij staan droog. Be like water, hè? Heb je eigenlijk als journalist rechtaf? Hoe werkt dat? Nou, ik ben wel met een perskaart bezig, ja. Ja, daar ben ik al druk mee bezig. Hey jongens, kom erbij. Onder de paraplu. Staan jullie wel? Dat mag wel voor ons. Dat zal wel wat voor jullie. De enige horecaondernemer die zich en ook openbaar in de pers en heeft uitgesproken dat hij niet mee wil doen aan deze QR-padstelling. Ben ik aangehouden? Ik ben niet aangehouden nog. Je bent omsingeld, ben je? Jullie hebben allemaal, ieder moment, de mogelijkheid om je eigen keuze te maken op basis van je eigen... Ja, ik had wel verwacht dat dit zou gebeuren. Ik voelde het al een beetje aankomen. Jij stond in het niet gewoon... Film de agenten, ja. Waarom zou ik de agenten filmen? Je moet Willem Engel... Schaam je kapot! Jongens. Schaam je kapot! Helemaal verkeerd. Zijn er nog agenten met gewetensbezwaren? Je kan terecht bij de BPOC. En als je daar niet van gehoord hebt, ga maar eens onderzoek doen wat je collega's daar vertellen. Nu moet je je rot schamen. Dus ik vind dat gewoon top.
Je vraagt je af waar de orders vandaan komen. Dat zal de burgemeester zijn. Sharon Dijksma, geloof ik. De driehoek, hè? De driehoek. Was er iets afgekondigd eerder vandaag of zo? Of, Nou ja, ze hebben gezegd dat demonstratie verboden was. Maar we zijn hier op eigen initiatief. Nee, dit is geen demonstratie. Dit zijn gewoon mensen die wat komen halen hier ook. Maar ja, het staat vol met ME nu. De ME is opgetrommeld. Overal busjes. En aan de hoek van de straat staat de politie. Hoe in de gaten te houden. Maar ik zou zeggen, Nederland komt deze kant op. Kom kijken wat er hier gebeurt. Niemand? Niemand kan praten hier. Nou, dat is ME, die praten niet. Nogmaals, jij zijn wettelijk verplicht hierop te antwoorden. Is er een noodverordening? We aangehouden, worden we verzocht te gaan? Of... Nou, hier hebben we de hoofdwoordvoerder. Laten we de hoofdwoordvoerder vragen. Ja, die gaat misschien. Oh, hij gaat zelf live. Maar laten we dan nu. Sharon, waar is? Je hart, hè? Ja, misschien moeten we hem een beetje naar voren zetten. Waar is je hart gebleven? Dit is echt de digitale wereld in opmars. Maar wij hebben allemaal DNA, hè? Wij hebben gezond DNA. Maar het is ook nog steeds leuk voor jou, hè? Is een meneer op leeftijd, netjes mee. Ga je netjes mee. Ja, wissel hem maar even op. Want dat gaat niet goed hier. Kom op, zeg. Dat gaat er niet op. Heel veel handen thuis houden. Handen thuis houden. Hou daar gewoon af. Jij moet je handen thuis houden. Nou ja, nee, maar jij moet je handen thuis houden. Jij moet je handen thuis houden. Is dat duidelijk? Is dat duidelijk? Klootzak. Jij bent van een lul. Nee, niet schelden, niet schelden. Kom maar hier. Ga je hard aanpakken. Komt nu wel agenten aan. Waarschijnlijk komen er ook mensen met, die wat we willen zeggen. Wat er nou aan de hand is. Hoofdagenten komen er ook aan. Ja, je vraagt ze af waar ze nog voor werken, maar waarschijnlijk voor de driehoek. Kunnen we onder de vuur blijven? Staan jullie ook? Maar wat is belletje niet, hè? Dat is nog, hè? Ik zou zeggen ook even delen. Is dit livestream? Nee, dit is een livestream. Ja. Als de soep wel lekker. We worden een beetje ingesloten. We proberen de cirkel steeds kleiner te maken.
Ik zie niet helemaal, we hebben niks fout gedaan, we staan hier gewoon, dus we staan hier helemaal niet te demonstreren of wat dan ook. We ondersteunen alleen maar de Waku Waku, deze ondernemer. Tien is in overleg, die stond er nog buiten. Even kijken, want er staan aan de overkant nog wel aardig wat mensen. Allemaal, ik bedoel, ja, de busbaan is nu wel afgesloten. En ja, we hebben nu wel problemen met de straat natuurlijk. De restaurants zijn nu niet open, denk ik. Het is nu moeilijk te doen. Ja. Het is wel bizar waar we in verwikkeld zijn geworden. Geraakt. Ik vind het wel apart, de opstelling. De opstelling is wel apart, moet ik zeggen. De regie komt ook natuurlijk ergens vandaan. Maar het is nu gewoon insluiten, als ik begrijp. En ze hebben de deur naar Waku Waku hebben ze dus afgesloten. Ja, het is wel jammer dat het maar een klein groepje is die er stond, want de meeste mensen waren al weg. We kunnen er nou niks meer te drinken halen, helaas. Er is iemand die zingt hier het Wilhelmus. Piet, we hebben toch niks fout gedaan? We hebben geen misdaad gedaan, geen diefstal, geen geweld gepleegd. Er staat zoveel politieagenten, een overkill aan machtsvertoon, kleine knechtjes. Ja, het zijn allemaal... Ze zijn zelf niet de mensen die dit hebben van boven gestuurd. Ja, vanuit de 1%, de rijkste mensen van de wereld, die sturen dit aan. Ja. En die zetten ons toe dit te doen. Onschuldige Dan zie je dat het geld meer macht heeft als de mensen zelf. Geen gewelddaad, geen drugs, geen dinges, geen weet ik veel wat, geen criminaliteit. Gewone burgers. We waren ook behoorlijk aan het deescaleren, want ja, de mensen willen hier... Niks gebeurt hier. We staan hier op de straat hier. Dat is mijn recht hier om te staan. Ja, we hebben niks lastig gevallen. De fietsers konden er niemand, voorbij. geen klachten van andere mensen. Niemand lastig gevallen. En het is een schande voor de politie. Schande voor ja, dat is al een jaar een beetje zo, hè, met wat voor dingen ze eigenlijk doen. Want ja, die 1% laten ze vrij rondlopen. Ja, hè? Die hebben al het geld van de wereld. Ja, die Epsteins, die Dat zijn toch eigenlijk dieven? Ja. Die hebben al het geld gestolen van de wereld. Ja. En dan hebben wij niks meer te vertellen en nou worden we ingesloten. Ja, hadden we maar meer geld moeten hebben, hè? Ja. Een paar miljoen, een paar miljard. Hadden we nou biljonairs geweest, dan hadden ze hier niet gestaan. Daar geloven de mensen zelf ook niet in zoiets. Politieagenten. Het is geen misdaad, niks, geen geweld. Nee, waarom zou je het doen? Ja, ik begrijp het ook niet. Ik begrijp ook niet waar ze de laatste jaren al toe tot aangezet zijn om
Ja, om eigenlijk niet eens misdaad te bestrijden eigenlijk. Het is gewoon menselijkheid wordt bestreden. Ja, menselijkheid. Ja. De misdaad loopt los. De misdaad loopt los en de menselijkheid wordt bestreden. Ja. Ja, er staan hier nou 2 bussen buiten dienst. En er staan nu allemaal agenten in de bus. Gewapend, stokken, dingen, weet je wel. En mensen worden afgevoerd. Helaas. Criminelen zijn. Ben je nog steeds aan het livestreamen? Ja, ja. Dus je ziet deze werkelijke fascistische actie eigenlijk. Dit is echt een absolute fascistische actie. Dit is fascisme, ja. Dit is echt... Dit gebeurde vroeger alleen in Rusland of in China. Ja. Dan gaan wij ook in de bus. Kom maar. Nooit meegemaakt dit, zoiets. Wou jij nog wat zeggen? Het voelt een beetje als 8 oktober toen met de spoed voelt het. Het was hetzelfde. En toen was spoed was voor veel mensen nog abstract. Nu is het concreet. Nu gaat het gewoon over horecaondernemers. Ik dacht, ik koos er toch voor om hun huilend in beeld te brengen. Omdat dat wel dat is de ruwe werkelijkheid. Anders kan ik er niet van maken. Waanzin reageert, laten we het daarvoor houden. Waanzin reageert. Ik hoop wel dat alle mensen die nu nog kijken en het zwijgen. En dat zijn te bang voor. We zijn op zijn uitgesprek. We worden ook zonder woorden of wat dan ook worden we gewoon afgevoerd. Er wordt niks gezegd. Er is geen communicatie. Maar ja, wat wij denken en willen, dat is niet belangrijk, als het blijkt wel weer. Hè? Nou, ik denk dat het wel voorstellen als je er staat. Dat je eigenlijk gewoon niet weet dat. De politie niet zo schaam. Dit gedrag. Vaak ben ik allerlei ME'ers langs geweest met de vraag, schaam je je niet? Ja. Nu kies ik ervoor om dat niet Niet te zeggen, ja. Om daaruit ook van mijn energie niet aan te besteden. Mijn energie toch vooral te richten op Ik ga zo deel afsluiten. Ik zeg de wifi. Ik denk als ik hem erin afrond, dat ik nog wel heel zwaar Die doen. Rustig. Mooi heeft dan vaker gezegd, niet gezet. Er is een vrouw hier 5 man wordt vastgepakt. Personeel is zeer ontdaan. John Lennon had het zo mooi, don't play the system game. Ja, hier word je ook wel stil van.
Hier word je gewoon stil van. Als je demonstreert, dan play je system games. Ik heb het nooit gezien als demonstratie. Ik heb het gezien als het steunen van mijn medemensen. Dus ik kan ook niet de straat op staan, ik kan het niet meer steunen. Maar daar wordt helemaal niet op geslagen. Dat kan je ook niet uitspreken, maar dat moet ook niet anders staan. Laten we echt creatieve en slimmer gaan blijven. We moeten los wat met ons allemaal gebeurt en waar wij vanaf slapen. Practically sleep tonight. Laten we slimmer en creatiever blijven. Dat iedereen naar morgen gaat doen en wat hij morgen gaat ontstaan. Wijnand heeft zijn gitaar erbij gepakt. Ik weet eigenlijk wel één ding, het stopt niet vanzelf. Ja, het is allemaal in opdracht van. Ik kan die agenten ook niet... ja. Vraagt ze af of ze zelf wel achter het staan wat ze aan het doen zijn hier. Maar goed. Misschien ook niet. Werk is werk, denk ik dan. Ja. Geld is geld. Kies ervoor als de politie naar mij komt om dan stil te zetten. Ga niet... Laat het later even mijn eigen momentje zijn. Dus dan ga ik het Facebook blijven uitzetten. Dank voor de steun voor iedereen op vandaag en hoe iedereen het gevolgd heeft en wat iedereen gedaan heeft. Mensen lopen jullie bij naar de bus? Dat we mee naar de bus gaan. Plaats in de bus. Dank u wel. Nou, als ze achter de stadsgroep stellen, daar staan de mensen klaar te staan. Nou, dan krijgen we hier wat te horen waar het over gaat. Hoop ik dan. Jongens, staan op plek. School hoor, nu. School. Voorin zit op plek. Ja, voorin zijn nog zitplekken. Ga naar huis. Waar ben je van? Van Pinel ben ik. Hoeveel mensen zijn er? Hoeveel mensen zijn er? 3,7 zijn alle 3,7 Is dat van in de bus gezet? Ja. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Ze hadden tegen mij gezegd, ik heb natuurlijk al die oproep gedaan. Kijk, ik heb eigenlijk hun oproep gedaan. De oproep was van dat je binnen een half uur, weg zou moeten zijn. En die oproep heb ik ook wel maar ze hebben zelf geen oproep gedaan. Je hebt van de politie, hè? Dus van hun heb ik wel oproep gedaan. Ik denk, ja. Nee, dat is geen... gewoon in één aanrijden. Met allerlei... Ja. Ja, ik wel. We lopen in de loop. Wat is dit allemaal? Ja, hier bepalen wat je hier hoort. Vrij land doen. De politie heeft wakker nu helemaal omsingeld.
burgemeester blijven ook afgekomen omdat het verboden was of zo? Ja, ik stond eigenlijk binnen. Solidair met de mensen die buiten stonden. Met de families kunnen wij We zitten nu in de bus. Nee, je mag stoppen met filmen. Oké, ik mag stoppen met filmen. Ik ben aangehouden. Oh. Op de grond waarvan? Ja. Niet gewoon aangehouden. Is dat nog meegedeeld op het moment dat u was aangehouden? Nee, dat heb ik niet gehoord.